Nieuwjaarsloop met goed gevulde maag. Het wandelseizoen in Meppel begon met een smaakwandeling onder de naam Meppeler Nieuwjaarsloop. Niet iedereen vluchtte na de jaarwisseling de natuur in om de overtollige kilo's eraf te lopen. Velen kozen op 8 en 9 januari voor aansprekende routes als winterse kost, smaakvol of goed gevuld. De kidsroute of de snackroute. Een aantal routes waren al snel uitverkocht. Uitgaande van de route je 8000 passen maken, calorieën verbranden en die tijdens de wandeling langs de Meppeler horeca gedoseerd weer aanvullen. Een heerlijk vooruitzicht om na iedere verwendpauze waarbij je smaakpapillen culinair werden verwend weer vooruit te kijken. Op naar de volgende creatieve culinaire hap. Starten bij café nummer 17 met heerlijke warme chocolademelk, met of zonder slagroom. Dat was dan zondag op de route smaakvol. Door naar Brechtje voor poeltduk en vegaflamkige. Verder naar herberg Theeplein voor een heerlijk bospaddenstoelensoep. Bij Sardinia wachtte een pizza genovese en terwijl je al die smaakindrukken nog liep te verwerken, kwam daar op de Wien nog een heerlijk nagerecht bij. Ook was het goed om te zien dat de in groen geklede dames van de Groene Muggen ook weer van de partij waren. Door al het gedoe rond corona waren ze beperkt inzetbaar. Maar ze waren er weer en zij ontvingen de wandelaars aan de start en hielpen ze met routekaart en al op weg naar de eerste aanvulling van de verbruikte calorieën. Er waren deze nieuwjaarsloop 5 routes uitgezet waarvan op zondag 9 januari ook de smaakvol en goede gevuld. De laatste voerde langs Café de Kastelein, Chinees restaurant Peking, restaurant De Beren, De Beurs en De Liberte aan de Stoombootkade. Ook deze route was er één vol van culinaire verwennerij. Betrokken bedrijven waren blij de wandelende klanten weer van dienst te kunnen zijn en dat coronaproef. Weer eens wat anders dan die voor de horeca onbegrijpelijke lockdown. Juist nu vrijwel alles in Nederland is gesloten, lopen de smettingen hoog op. Moeilijk te verteren voor betrokkenen. Het schijnt dat de Koninklijke Horeca Nederland een eigen plan klaar heeft om de horeca weer te heropenen. Of dat wat gaat brengen. Afgelopen weekend bleef de lach op het gezicht van koks en medewerkers. Klanten verwennen via een afhaalpakket voor thuis is mooi, maar ze persoonlijk verwennen. Ter plekke de complimenten meekrijgen. Daar doe je het toch voor. Voor wandelaars en betrokken horecaondernemers een heerlijke ervaring.